eeuwenoud handwerk van een bijzonder karakter wordt nog heden ten dagen in Hindelopen beoefend. Het is de meubelmakerij in specifiek Hindelopense stijl, een vak waarvan de kennis en bedrevenheid van vader op zoon zijn overgegaan. Deze fraaie werkstukken, die hun weg over de gehele wereld vinden, kwamen uit de handen van eenvoudige handwerkslieden, die hun ambacht hoog in ere houden. Dames en heren, dit is een hele bijzondere dag voor jullie. Wij doen direct een officiële handeling waarbij de gemeenschap tekent, u namens de gemeenschap, en ik teken nadat ik gezien heb dat u tekent. Op dat moment is de hinderloopcultuur nationaal belangrijk erfgoed en staat het op de nationale inventaris immaterieel erfgoed. Hiermee is hinderlopen officieel immaterieel cultureel erfgoed Nederland. Het feit dat we op die lijst komen houdt niet in dat we er financieel beter voor worden, maar het houdt een stukje erkenning in van het immateriële erfgoed, het cultuurerfgoed van Hielpen. En dan is in totale samenhang. Dan hebben we het over de taal, dan hebben we het over de klaaiing, dan hebben we het over de schilderkunst. Dat totaal wordt erkend en staat nu op die nationale inventaris. Het houdt ook in dat wij als gemeenschap besloten hebben dat we dit belangrijke zaken vinden. Belangrijk immaterieel erfgoed, wat we niet alleen gehouden willen voor de mensen die hier te die leven, maar het trojaan willen om de mensen die naar ons komen. De skiertnis van Hielpen is een skiertnis van zeeveert, van fiskers en handelaars. De economische bloeiperiode leidt in de 17e eeuw. Hielpen profiteert dan van de intensieve geerwerking met Amsterdam. En vooral in de Gouden Eeuw, dus in de 17e eeuw, begon Amsterdam te groeien. Dus er kwam behoefte aan hout voor huizenbouw. De bevolking breidde zich enorm uit. Nou, de scheepsbouw werd belangrijk, VOC-schepen, handelsschepen voor de Oostzee. En de hinderlopers die gingen hout transporteren in opdracht van reders uit Amsterdam. En zij gingen zo ver dat ze zich daarin specialiseerden in die houtvaart. En dus eigenlijk ook het grootste deel van die markt in handen had. Dus als houtvervoerder. Ja, en dat heeft welvaart gebracht in hinderlopen. Dat het Hielpen in de Gouden Eeuw voor de wingier is nog heel iets waarom te zien. In deze jaren van rijkdom wordt ook de basis van de Hielper cultuurlijn. Het exotische waar men kennis mee maakte. Ja, de vrouwen speelden daar ook een belangrijke rol in. Die gingen natuurlijk niet naar de Oostzee, maar die gingen wel naar Amsterdam om hun mannen op te halen. En daar kwamen de producten van de Verenigde Oost-Indische Compagnie op de markt. Zoals porselein en de sitsen, die prachtige gebloemde stoffen uit India en Oost-Indische bonten. Dat zijn de gestreepte stoffen. Nou, daar waren de vrouwen gek op, die werden meegenomen. En ja, de mannen die maakten natuurlijk ook wel kennis met schilderwerk, bijvoorbeeld in andere delen van Europa. We zijn hier in een 18e-eeuwse hinderloperkamer. En we zien hier hoe de hinderlopers in die tijd leefden. En daar spreekt dus ook de welvaart uit. Dat kun je onder andere zien aan die prachtige flap aan de wand die daar tegen de muur is weggezet. Het beschilderde lessenaar waar de man des huizes zijn schrijfwerk aan deed. En deze mooie beschilderde butten. En verder zien we het aan de kleding van de mannen en de vrouwen. En vooral de vrouwen, zoals de moeder des huizes met haar prachtige lange jas, haar wendke van Indiase sits. En daar zit de bruid in haar speciale bruidswendke in de kleuren rood en wit, melk en bloed.
In Friesland vindt het ambacht in verhouding tot de overige provincies van Nederland nog veel beoefenaars. Het meest bekend is het Hindeloper houtwerk. Uit het feit dat dit rijk gebeeldhouwde en bovendien meestal beschilderde houtwerk zich tot deze tijd heeft kunnen handhaven, blijkt wel dat er steeds vraag naar geweest is. Telkens keren op deze meubels dezelfde motieven terug, die veelal worden ontleend aan de Bijbelse geschiedenis. De passie zit hem gewoon in het feit dat wij van jongs af aan hier bij Pakel kwamen. En dan groei je op met een product wat je in principe eerst net zo bijzonder vindt als je het 10 en 11 bent en je bent puber, dan zet je misschien wel wat oud, want dan denk je het is oudbollig. Maar op een gegeven moment dan wil je ouder en dan denk je, goh, wat hebben we toch een bijzonder bedrijfje. En ja, dan probeer je daar wat in te verdiepen en dan je verhaal van Paken en van Heid. En dan groeit dat. En dan groei je als het ware in een proces van het hielper schilderwerk, het hielper meubelmaatje. Want dat is ook heel belangrijk, dat doen wij ook nog. En dan krijg je dus een passie, een bevlening dat je zegt, ja, hier wil ik maar verder. En het is je leven. En we dromen ervan, bij wijze van spreken. Het weinige machinale werk bestaat onder andere uit het draaien van de stoelpoten. Nou, dit is een stukje cultuur wat bij mij zelf is en wat de familie op me overdraagt. En ik nog het hele mooie is dat ik nog een hielper te maken heb. Nou, het is echt een specifiek hielper vak, een hielper meubelstuk. En dat is toch wel uniek dat dat maatje kiest. En nou ja, dat er nog steeds mensen zijn die dat waarderen dat dat maakt. Dit is een hielper klaptafel waar ik mee bezig ben. En hij wordt in het Nederlands met de flap aan de wand. En die werden vroeger gebruikt op schepen. Waar de hielpers vroeger op voeren. En dat waren de houtschepen zeg maar, die naar Noorwegen voeren in 1600. En zo kwam dit meubel eigenlijk ontstaan. Het was een makkelijk meubel. Dus dan kon je hem uitflappen, dan kon er een boel mensen omheen zitten. En als er meer ruimte in de kajute moest wezen, kon je hem opklappen en dan kon je het in de wand zetten. Dat krijg je dus eigenlijk van heid op zo'n maai, van op een stoel met dat patroon, op een bed schilderen we die patroonstelling. En verschillende kleuren. Klanten kunnen natuurlijk kiezen uit diverse kleuren. Wij schilderen in rood, blauw, groen. Het zijn kleuren die authentiek zijn, dat wil zeggen uit overlevering ben ze terug generatie op generatie. En het heeft wel een beetje een historie met het Scandinavisch schilderwerk. En dat nemen ze uit rozenmalen. Het is net samen van, Joert hebben we wel eens zin in om dat te schilderen en morgen doen we dat wat. Nee, er zit een stukje continuïteit in. En als je dan terug in de continuïteit, dan krijg ik een stukje echtheid. Want deze stoel die is precies een gelijk zoals mijn paken ik in 1930 of in 1960 maken. En dan heb ik een origineel echt product. Sofie, best maar die tafel, want de klant wil bellen. Ik ben bezig nog met tramelant, dus dat moet ik het even in de mlim en dan is staan ze klaar. Want je hebt één vraagje, het blad dat wordt breder, nog 5 centimeter. Heb je daar rekening mee gehouden? Ja, daar heb ik wel rekening mee gehouden. En ik heb deze, dan kijk het langer eruit. Oké. Wat mooi zo, hè? Ja, thuis praat ik, bij mijn huid en memmen praat ik het meeste hielpers. Dus deze sta ik alleen het hielpers. Ik heb mijn eigen dochter, dan moet ik me soms wel eens corrigeren, praat ik hielpers en Nederlands. Is dit nog aan te lik? Nee, die is precies zo. Als wij ergens oor zijn en dan best mij stel hielpers of het maakt het uit als je in Butteland bent en het doortreft een hielper, dan begin je toch automatisch weer in het hielpers te praten. Ik heb daar veel futten dadelijk een baan. En je denk ik in het hielpers? Ja, dat denk ik wel, ja. Ja. Goedemiddag, groep Vouwer. Goedemiddag. Nou, dit is wel bijzonder.
Want we hebben vanmiddag een hielperles. En we gaan het hebben over winkels. Leuk. Waar van Jim weet het voor winkels dat er nooit een hielpen hier te binnen? De Brabanten? Nee, dat is geen winkel. Nee, zeg geen winkel. De slachter. Oh ja. Uit deze groep kom ik een soort band die nog hielpenouders hebben. Die hielpen thuis ik nog echt praten. De merkt wel dat bepaalde woorden, ja, die rijdt ze er wat uit als ze niet in stand houden. Als ze zelf niet meer ze benemen, ja, dan gaan bepaalde woorden er echt uit. En dat is wel jammer. Ik ben wel hele eigen woorden. Ik leed je maar eens een plauwtje zijn. Deed mij hem. Kijk je wat het beheert, bij gezond of bij naadgezond? Naadgezond. Naadgezond. Twan. Chocolade. Ja? Chocoladepasta. Ja, daar heet het bij. Naadgezond. Naadgezond. De wet zijn dat er nog een trede van de hielperbevolking hielpers praat. Het hielpers is heel oud-Fries. En wij hebben hielpen natuurlijk altijd een aparte gemeenschap geweest. Afsluiten van wat er zo om ons heen is. Kouden, warken, daar hier we helemaal geen gedoe te maken. Dus dat oud-Fries is gewoon bewaren blijven. En de binnen wel invloeden zitten ze van de Santje de Hiel van de handel. Naar Noorwegen, Zweden, Engeland. Want het heeft wel iets heel authentieks. Het is toch wel heel bijzonder dat die taal nog praten kist. En mensen van buitenuit vinden het vaak heel erg leuk om te horen. Die nemen het likbon mee in het krot naar amen en aten. Het zitten. En het likbon in het krot, het hij dat? Het liet wijn in de bennewijn. Het krot is het bennewijn. In 1912 wordt de klededraaggroep Oud-Hielpen opgericht. In de eerste jaren luidt de klam op de presentatie van de Hielperklaaiing. Later wordt dat uitbreiden met het zong van lieden in het Hielpers, het traditionele dons en toneel. Als jong vrouwke moest hij met me op vakantie bij. Heb ik eens een keer opnieuw een volksdans op een camping, want dat waren er georganiseerd. En dat vond ik zo leuk. En het is eigenlijk altijd in mijn holle, achter in mijn holle hangen blijven van dat wil ik zo best wel iets van volksdans doen willen. Nou, toen was ik wat ouder. En toen heb ik gewoon mijn schouders kunnen ondingen. En ik heb maar de voorzitter van Oud-Hielpen bellen. En daar kon ik wel bij komen als ik een partner meenam. Nou, dat heb ik gedaan. En zo ben ik bij Oud-Hielpen terug te komen. Wat ook voor mensen misschien wel heel leuk is om te weten, dat je kan zien dat iemand getrouwd is. Let maar eens goed op hoe de vrouwen de omslagdoek hebben ingestoken in het oerlof. Een getrouwde vrouw die heeft hem links ingestoken en een ongetrouwde vrouw rechts. Betekent de getrouwde vrouw, haar hart is bezet. Ze is immers getrouwd. En een ongetrouwde vrouw, haar hart is nog vrij. Zo was het voor de jongens makkelijk te zien of iemand getrouwd was of ongetrouwd. Toen ik erbij kwam, werd het echt donsen, een heleboel volksdonsen. Van puur eigenlijk alleen nog volksdonsen is het meer wat, we vertellen over de cultuur van Hielpen, van de geschiedenis, over de kleding. We zongen, we donsen, we beelden ze wat uit. Piekjen bijvoorbeeld in de winter, dan hebben we pieken, dan nemen we slinden mee, zetten op het toneel en dan gaan we even door het toneelpiekje en zulke soort dingen. We spelen wel eens een beetje een bruiloft na. Dus ja, best wel een heleboel. Wat dat betreft is in de loop van de jaren wat nodig veranderd. Dus je draagt eigenlijk iets meer de Hielpencultuur uit? Ja, het is voor steeds bredere zin van de woord. Ja, het is net alleen om het volksdom. Nee, zeker niet. Het is net dat we de hele dag in die cultuur hoeven te leven, hè, die dingen. Maar dat we toch oren mensen daarover vertellen. Ja, of zien letten. En zijn deze stoffen nou ook te koop aan het weten? Ja hoor, je kunt ze hier verderop bij firma Icoon kunt ze kopen en bij de firma Glashouder op de Nieuwstand. Die verkopen de sitsen en ook de bonten, dus de ruitjes. Ja, alsjeblieft.
Hier is 14 denk ik de week, of 15 dat we kregen op ambassade. Dus hij ik kan daar wat bruiken. Dus kom maar bij mij in de winkel aan het werk. Nou, zo ben ik hier eigenlijk begonnen. Hij hier al een stoffenwinkel. Maar meer spullen om die tijd. Dat ging van onderbroeken tot pyjama's. En we vernamen wel dat de mensen geïnteresseerd werden door de uitstraling van Hielpen in de stoffen die hier gebruikt werden. En zo ben we in terug te komen. Nou, dit is een zitsmotief uit begin 1700. Misschien hoeveel verscheidenheid en kleuren erin zitten in zo'n liedsteekje. Prachtig mooi. Je moet historisch mooi zien wat toen gebruikt geweest is. En wat daar weer bij past, wat weer daar gebruikelijk in, de tradities daarvan. En als je dan in het Fries Museum bijvoorbeeld komt, dan zie je hoe grote verscheidenheid dat er weer in die stoffen. Maar die hebben toch wel een eenheid, waar je telkens weer herkent dat het bepaalde zitstoffen zijn. En dat is waar je dan naar showen. Nou, als je naar beurzen gaat, soms vind je wel eens wat. Je gaat naar groothandels, je gaat naar fabrikanten. Alle mogelijkheden moet je dan eigenlijk aanpakken. En dan moet je wat kilometers voor reizen, maar dat gaat niet vanzelf. Op het eerste eeg is de Hielpercultuur een nog hieltijd Libyene cultuur. De taal wordt nog sprutsen, er binnen nog fjouwer Hielper schilders en de traditionele klaaiing wordt nog hieltijd droegen. Dags is dat net vanzelfs gingen. De Hielpercultuur dreig op een stuit zelfs te verdwijnen. Waar hinden lopen, ligt hindelopen. Deze oude Hansestad heeft nog iets bewaard van de glorierijke tijden van de vaart op de Oostzee. De meest voortreffelijke architectuur is niet tegen de tand des tijds bestand. Tegenstellingen. Het werd minder tegen het eind van de 18e eeuw. En dat had te maken met het teruglopen van de handel. In 1780 brak de Vierde Engelse Oorlog uit. Die duurde 4 jaar en in die 4 jaar was er geen handel mogelijk. Dus de hinderloopschepen die konden niet uitvaren. Daarna kwamen de Fransen in het land. Toen was er ook geen handelsvaart mogelijk. Ja, dus de hinderlopermannen die waren werkeloos. En na die tijd, dus 1815, hebben ze het niet meer opgepakt. Dus er waren weinig inkomsten. En dat betekende dus dat er ook geen geld meer was voor beschilderde meubelen. Er was geen geld meer voor de klederdracht. Wat er nog was, dat werd gebruikt. En in 1882 is de laatste vrouw overleden die het nog dagelijks droeg. En later, toen de hinderlopercultuur in de belangstelling kwam, werd het ook verkocht. Ja, en zo is het langzaam in de 19e eeuw verdwenen. Het is zo'n jaren een vast onderdeel in de collectie van het Fries Museum, de Hielperkamer. Die wordt in 1877 maken voor een tentoonstelling over het 50-jarig bestaan van het Fries Genootschap voor Skietnis en Cultuur. Het is de grote publieksloeker. Uiteindelijk zal dat de redding van de Hielpercultuur betutten. Ja, en die Hinderloperkamer, dat is een kassucces geworden op de tentoonstelling. En uiteindelijk in de loop der jaren, want verscheen op wereldtentoonstellingen, verscheen een Hinderloperkamer. Op allerlei andere tentoonstellingen kwam een Hinderloperkamer. En ja, de Hinderlopercultuur werd eigenlijk een beetje het symbool voor de Nederlandse identiteit. Het werd een beetje het visitekaartje van Nederland. En ook de hinderlopers zelf werden er op een gegeven moment van bewust: jongens, we moeten eraan werken dat het blijft bestaan. En zo werd op een gegeven moment het kostuum weer uit de kast gehaald. En het werd bij officiële gelegenheden aangetrokken. En in 1894 heeft Arend Roosje weer
Hindeloper schildersbedrijf en meubelbedrijf opgezet. Dus toen kwam ook de schilderkunst, die kwam weer terug. Het hutpiekje, een typische Hilper-traditie die al goed 150 jaar oud is. De tijd had je stilstaan en dat liep eigenlijk het gevaar voor de Hilpercultuur. Want de hing naar het oude kan vernijing wel eens in de waai zitten. Ook bij de firma Roosje hebben ze derde jaren maar wrakselen. Dags is de keuze voor de ontwikkeling van een serie moderne meubels. In het begin werden we wat sceptisch, want dan moet je van je traditionele, van je vertrouwde werk moet je uitstappen. Maar daar hebben we een nieuwe meubellijn ontwikkeld, de Oak Inside collectie. Ontwerpster Christine Meinsma heeft heel bewust de oude meubelstukken in ogenschouw genomen. En wij zijn met een stukje ontwikkeling verder gaan met haar om te zien hoe kunnen we dat in de meubeltechniek ik verder uitbouwen en in de schilderkunst. Wel heel spannend, want je hebt wel het gevoel dat je met iets bezig bent wat je niet mag onteren, zeg maar. Het is echt iets waar heel erg veel geschiedenis in zit en waar eigenlijk nog niet zo heel veel mee gedaan is. Dus dan heb je wel het gevoel dat, ja, als jij dan zeg maar een van de eerste bent die daar dan een nieuwe herinterpretatie van gaat geven, dan wil je dat ook wel op een manier doen dat het een hommage is aan het ambacht, maar dat het ook het zeg maar naar het nu haalt. In het begin hebben we gedacht, ja dat moet net, want ja, wat zal hij ervan zeggen, wat hier paken ervan toch dat er nog weer. Maar achteraf is dat een hele goede stap geweest, want je krijgt zelf weer eens wat een verbreding. Want met traditioneel schilderwerk zit je wel wat in een tunnelvisie te werken, want het is ja, vrij hetzelfde. Het moet in ontwikkeling blijven, steen je stil, dat is het spreekwoord wel eens, dan ga je achteruit. En dat hebben wij ook morgen. Wij hebben misschien wel een beetje te lang stilstaan. We gaan dit al zien hier waarom, dwan moeten eigenlijk. Maar ja, we zijn gelukkig net te laat. En we hebben 2 jaar waarom de stap genomen om een vernijing te doen. En dat is uw spoor best bevallen. Maar ik moet erbij zeggen, in het begin waren we heel sceptisch. Met name mijn heid senior zei, jongens, ik weet het net meer wat doen, want dan komt het wel goed. Maar ja, dan zitten ze wel eens, de jongere generatie doet het net beter, maar die doet het vaak anders. Alleen een goed pakt het uit. En in dit geval is het heel mooi uitpakken voor ons. Dat immateriële erfgoed, dat is niet statisch, het is wel dynamisch. Dat kan soms een spanningsveld, Jan. Ik denk dat met name bijvoorbeeld bij de klederdracht, dat men daar geen concessie doen wil aan authenticiteit. Dat met zijn blauw, dat het altijd west is. Ja, binnen de schilderkunst hebben schilders natuurlijk de vrijheid om daarin te variëren. En je kan zeggen, ja, ik vind het mooi of ik vind het net mooi. Ja, en binnen de taal, ja, taal is ik wel slijtage onderhevig. Er zal ook wel eens broekt worden waarvan de authentieke Hilper zei van ja, dat is net echt Hilper, dat jij net dat de Hilper taal. In feite is het natuurlijk toch, laat ik zeggen, in eerste instantie de meenskip die dat bepaalt. Harmen Glashouwer is ook een van de Hilper-ondernemers die op zoek is naar modernisering. Hij is net alleen een handelaar in stoffen, maar ook schilder. Beide werkzaamheden worden combineren in de Hilper Heritage Degelgoed collectie, die het Glashouwer in geerwerking met Douwe Egberts in de merk zet. Ja, ik heb een teek. En het ene is weer een stap naar wat anders eigenlijk weer. Hè. Er werd een ervaring in. En ik maak er dus altijd al beduurpatronen. Dan ben ik al elektronisch bezig. Of digitaal bezig. Met kleur. Al die kleuren moet ik corresponderen met patronen. En zei dit ik met die kleuren. Ik alle corresponderen. De tekeningen met alle gebruikt worden in de drukkers. En al die motieven die erop staan, hoe kom je daarom? Nou, die zijn afkomstig uit Hilper klederdracht. Dat is van Ruten. Op die pansje, daar zit alle de ruten op. Er zit ook zo'n mooie randje in. Dat is weer dat boom wat bij de kleeddracht zit. En dan zitten al die bloemen wat er om de kopjes in zitten. Die ben ik weer uit. Dat is de combinatie van de geheel, ik met de kleuren.
Maar dan ben je wat aan het moderniseren. Je probeert wat in naar jasje te doen. Bast dat wel eens met oude tradities? Of? Nee, want we gaan niet meer naar het huis boppen de sleert. Maar wij hebben ook in de wc in het huis. Dus je past je wel om de dingen. Dat moet ik wel. Dat markeert niks om. En dat is ik niet. De cultuur van Hielpen mij om een taasten. De Hielper cultuur moet uiteindelijk een plek krijgen op de Werelderfgoedlijst van UNESCO. Dat is de ambitie. Maar Safier is het nog lang net. De UNESCO had als eerst dat er een plan van openbaar komt hoe het erfgoed veilig te stellen. In Hielpen wordt daar nog druk hoe nagedacht. Daarbij binnen vooral de schilderkunst en de taal een zorg. Pamke, was toen na het gezond, was toen je even tallen in plaatjes. Hard op, we komen op en noemen. 1, 2, 3, 4. De laatste jaren, echt met lesjaren, wordt het niet zo vol met dingen. Het is wat meer Friesion. En Hielpers komt er nog wel bij, hè, bij de kleuters. Ja, praten wij wel. Hielpers, mijn naam is Hielper Ben. Ik ben eigenlijk een van de weinigen die je nog Hielpers praat, deze squallen. Het ouders hetzelfde, wat ik stand houden naar hun band daar. Dan kan het nog wel eens even bewaren blijven. Het gaat natuurlijk wel achteruit. Het rent wel daarin oud, dat juist ik wel. Wat de taal ombelangt, hebben we goede contacten met de squallen. Daar hebben we het lesmateriaal in viert om die taal in het lesprogramma een plak te gaan. En we hopen dat meesken ben op squallen, dus ik die taal broeken. En dat kan best naast het Fries, en dat kan best naast het Nederlands, maar dat het Hielper beschouwd wordt als een taal die herende bij de Hielper cultuur. Dat weet dus al iets Fries. En dan zou ik dat denk ik zelf gelijk, maar zou je dat ik weer in het hal. Het spreekwoord zei het al, appels met peren vergelijken ken je net. Want de orenschilders in Hielpen hebben lang net zo'n historie als dit bedrijf het. Wij doen dit al 4 generaties van heid op zo'n en dat is een unicum. Maar het belangrijkste punt is, er zijn in Hielpen geen schilders die zelf de meubels maken. Ik zeg wel eens, als je samenwerken willen is geen probleem. Maar samenwerken moet je als je eenzelfde product maakt. Dan kan je samenwerken. Als je net eenzelfde product maakt, dan is dat heel moeilijk. Want dan krijg je dus dat mensen in een generaliteit zeggen van alle schilderswerk die maakt hetzelfde werk. En dat is net zo. En dat terug staan wij sceptisch over samenwerken. Nou, dat zou misschien wel eens beter kunnen. Ieder heeft zijn eigen stijl wat. En om daar een eenheid van te maken, dat is misschien wel eens wat problematisch. Als we er wat aan dwang kunnen om te zeggen van jongens, dat Hielper schilderwerk, dat moeten we maalkoor niet alleen voor Hielpen behouden, maar dat moeten we ook maalkoor promoten. En alleen als we maalkoor sterk staan, dan kan dat. Maar of dat slagje zal, dat weet ik maar even niet meer. Ik hoop dat wij maalkoor hier in Hielpen dat we de schouders eronder zetten. Het is een lief plakje, maar het is een prachtig plakje onder IJsselmar. En dat moeten we zo horen. Maar alles wat we hier hebben, om cultuur en neem je maar op, wat ik me altijd waardevol vind. Je hoort er nog bij, nee, was zo lustig en blij. De Stille Genieter. Vieren wij de populairste piraat in de 70er en 80er jaren. Een geheime stuurder. Goortsen de Haan, hij weer de Stille Genieter. En hij vertelt over zijn leven, zijn muziek, zijn ervarings met de politie. En hoe dat er eigenlijk toch nog wel een keer uitsturen worden zo. Geen zekerheid.